Ongelooflijk zoals gedaan, dat bijna kan. Met zoveel afdruk, contact, behoud van evenwicht in de diagonaal. Dat is echt dat hem heel speciaal maakt. En dan, zo die vrijkomt van de grond achter, de meesten doen wel een beetje met de beentjes heen en weer, links en rechts. Maar die afdruk die hij die stand laat zien is werkelijk zeldzaam. Misschien dat onze passie van hem kan evenaren, maar er zijn er niet zoveel, ook niet door de Olympiaden, die dit hebben laten zien. Wat je opvalt als je ouder wordt, is er bij hem te zien. Hij was de eerste jaren in de bos nogal erg onder de indruk van alle publiek. Maar nu hij inmiddels 13 is het ook voor hem niet zo'n heel groot probleem meer om op te treden in deze volgende stuk dat toch wel wat erg onrustige omgeving. Maar hij trekt zich wel niet zo heel veel van, moet ik zeggen. Nou, als je het zo ziet, vind ik het best. Ik zeg, ik kan hem niet. Dan zie ik je gewoon wel. Maar als ik bij iemand hoor en ze zeggen helemaal, nou dat vind ik wel leuk dat je zo langskomen, hè? Mooi een bakje en dan kan mijn Tine ja, dan een bakje krijgen. Maar ze zeggen, Jan, jij moet doen, dat is allemaal een tijd geleden. Dat was zeker.